kunstwerk van Blauwe Buizen op Kelfkensbos is vrijdag omgetoverd tot een bos. De buizen zijn in de kleuren van bomen geschilderd en er is klimop aangebracht. Zo lijkt het geheel op een bosrijke omgeving. De verf is aangebracht om het Blauwe Buizen kunstwerk aan te laten sluiten op de schildering die al een aantal weken de grond ervoor siert. Die schildering, die was gemaakt voor het tekenfestival The Big Draw, beeldt een bever en een ijsvogel af in 3D. Nu lijkt het in combinatie met de beschilderde buizen op een scène uit de natuur. Initiatiefneemster Anita Waldman had nog een korte uitleg over de betekenis van het project. Het is natuurlijk niet zo fijn dat deze dieren nu in de stad moeten wonen, dus brengen we de natuur hier naartoe.